Dat is zoiets? Ja. En actie! Vliegen bezig. Oh, dit is het zwaar. Zo heel genoeg. Heel genoeg. Komt de school. Ik ga even wiezen en neerknikken en... Als ik die niet even aandoe, komen die niet weg? Ja, los hem. Wacht even. Oké, stop hem maar, hè. Kom maar. Stop maar. Hey, dit helpt. Oké, dan gaan we even serieus. Maar ja, is meer fietsen. Ja, dat niet. Nee, wordt gedaan. Kom maar op. Gewoon sturen, hè? Gewoon een stukje rijden. Ja, stop maar. Oké, stop. Ja, dat was klopt. Ready when you are. Oké. Attentie, dames en heren. Dan gaan we dan, hè? 3, 2, 1. Het is tijd voor een hoop consternatie. Hey, dat is een koppeltje, joh. Waarom? Nee, je moet maar... Heb je de varen? Daarvoor meneer, dat wel eens veel van de smiegebied trakt. Maar dat tiende vogel. Even achter de boom. Ja, en kom maar eens langs de baan. Maar bij 1 ei gaat het mis. Dus iemand krijgt een ei op zijn kop. Oh. Wat doe je dat in de douche? Je hebt geen vullen die allebei. Ja. Neem je te eten dadelijk. Dan kom er maar in. Nu is het weg. Heb je hem eraf gegooid? Ja. Moet je hem even gaan pakken, hè? Ja, dat kan wel zelf. Volgende forel. Die trekstukken met leeg zien. Ja, maar nee, wacht even, zeker. Ja, ik heb het zeker. Ja. Ja, begin maar. Ja. Hey, Chris. Denk maar aan Tom. Oma, prima. Hier nog wat tegen. Flink overdreven de move, hè? Zo, daar mocht hem dadelijk... Daar moet ik niet vandaan. Ja. Ja, en dan kijk ze maar in de camera. Ja. En ook blijven lachen, hè? Het hele toekomst. Dat is goed. Niet in de lens. Ook. Steen er nog iets voor? De leeuw. Ah, ja.